Bon, basé commeur, Richard var en draag was men hij zo pezo. Hastel evedo var se commeur kishen antiga. Amameus grel papervenak die ora pese pa wedin ma persoon welet pekta vedo Hastel. En Monerkoos. Gisevedo Monerkoos. Maar steeds geen belangrijk. Monerkoos aan kwam meur. En we vast aan Tigat, waar een dagen, ik heb een la candrage, per dagen, per dossen, per hoeden, een dossen met hij. En ik heb een naam waar dik met duel, maar met jongens en dik met de kunden de straat, Carreno, waar die ribben. Mais da pese la canta paperama e bit duara che so bit di gassele non qua. Qua che d'un organ naturel ba qua. Agerea Euronia qua, Eurun evele han dor gos. Ne mederea mawa deg meduela da huntu me dan jor wa kit du wa tamay var di ribin. Area deg med ale danda runde vero ha me va alleen dan aan droog aan luur, er dik met bedagen. Kijk, tregon met je zin. Ik heb geen tregon met je. Maar dat papa met je. Dus que causa importance. En daar hebben we juist wat strissa hebben we aan trouw, maar dat is je werkelijk. Dat je aan trouw de hond daar weer waar tregon met. Dat haron quoi. Tregon met dat. Era, se tu m'as dit, mais tu étais tigas. D'où a non canal, même der agarra de tigas. Ja, je weet een nen bekend, de dinan dua kan souterrain, aga drose, en land en amnen de da Lambol, da Sizun, da von Varzu Castel. Hag est très tigwen à quoi de mes et zeus souterrain. Ah ja. Pave logré almen grestu da mecanico puner azo elevars. E rochtul, want dan ben je bosseer, dus we kleven is toch rochtul, en rochtul, abana hoop begeide no een tulo begeide, want zien aan een door. En we gaan bij schimmen la kahillo de bij rochtul, en hoe dat zei ben de geoloog, hoe dat wat kleven la hillo de kamer zien aan nilis bij hillo. Dat vind ik. Mungkin batea hiyo ba pulai kisha no hati wala kai wa do sinan ndua wesan kida yo las belaita ja se die hasten normal der we bo wes pemkan met de befregen hasten ze la première brise de la ligue quoi que hein tant de base ja mais la pensée wa bébé a plus go wa point brise la ligue la guerre de la ligue da pensée yo a me buscava na haye me que cada dio la association de divers les intérêts politiques, mais elle est bien religion, la religion, dans le appel, par le raison de la Ligue de Pensée, vous pensez qu'un trisé à Perrugen, ou à Befregen. Mais quand il nous a placard, mais ça dans la pita, ou bien man en tâche à saison. Hein? Et deux, hein? Rodozo. Ja.
Tournemine, ja. Tournemine. Tieges quad mes, an tieges cos, also ne sustain e mars ne vesicho, et also une avait changement also et Galag avait fait la varée d'une ancienne ferme fortifiée. Ja, een Pors Klose zo. Rijden wat trouwens, dat Pors. Une fontaine. Oui, Fontaine, ja. De Fontaine zo, ja. Ja, dat point ze is grec, pardon, naar hierin. Ja, we wogen wat trouwens, een Pors Klose zo. Ja, het is ook echt vast even aanwezig, hè. Ja, dus hoe heet er ook goed dat het is. Ja. Ja, nou wel pas close, dat is zo juist. De hoezo jij daar? Une ancienne ferme fortifiée, ils sont esclaves de l'île de la Varette, fait besonder gan een droege herdu, fait een droege besgret, et Galag fait la Varette des malfaiteurs, mais Guéchalwa, 15 millions à l'aéron, 15 millions à l'aéroncio, et na vesicho. Bremer is een rit, ja. Même change, la glevet bazan, des coustaliers, et na luzini, on de zigas kezek, veron pemperoer, de zigas kezek, de garlondi, hag pavelon e sevel, revernement, varzug, agristuk, et veron pemperoer, et voilà, sembles, agristuk, un den, on est en avait une quête mot de vite, sans escato, d'ablé à l'étoile, hag così al gatto, qui dove caschesi, ja, hag, bon, sclerigena spere, tomit qua, vermei, pas in pepini, vas che diegues, e voes, mate, pacca, ja, fino un peiman, Ja, kan lees van die wist ook altijd dat ze niet wat ik ken bij Theo Gordon pe un picchier per melak se più a chance da munis ne horen. Munis ne horen. Vardru Blavichu, Vazraten, Huguin Loas, et Blaves non te kan de Ruggen. C'est tu force fenose en Raheva et très Blaves Huguin a Blaves Tregon, Hanwe Divesa, ne Kepel.